daar gaan we. Oké, start game. Are you ready? Yes, I'm ready. Let's go! Let's go. Round 1. Jij bent een aan het kiezen. Oeh, ik ben aan de beurt. Wel logische woorden deze keer, hè? Oh nee, heeft voor mij gekozen. Wat een kutwoord. Het is strand. Stranddeken. Geel lijntje. Zee. Ah, dat is het. What the fuck is dat? Verkeerd. Oeh, kut, verkeerd. Spiraal op een strand. Het was wel een spiraal, maar wat voor een spiraal? Oh, tornado. Nee. Ja, maar hoe noem je dat op een... Het zit in de buurt. Zetfunctie trouwens. Wat? Het woordje zand zit erin in ieder geval. Ah, zon. Ja. Tadaa. Oké. Ik had nog een neusring en ik had nog eentje. Ik ga het jou wel makkelijk maken, denk ik. Een huis? Zou ik het woord een keertje moeten typen. lief? En cannabis. Cannabis? Hoe kom je bij cannabis? Boerderij. Oh, dit is echt de meest lelijke agarm. Ik vind hem nu al zielig. Hondenhok. Juist. Fuck yeah. Fuck you. Oké. Ik ga het proberen. Maar of het goed komt is een ander. What the fuck. Streepje blank? What the fuck is dat? Ik moet hem heel even opzoeken. Ik heb wel een hint gegeven. Kom, vlug. Dat. Kut. Ja, het moet ongeveer hetzelfde zijn. Oh, mijn goede vriend. Ja! Wow. Kost de ogen, hè, en dan wilde ik de blok erom. En ik een supermarkt kost geweest. Cheater, hacker. Zoeker. Oh, nou bedankt. Eend. Vogel. Wat is dit? Is het een dier? Ja, wacht, ik denk even dat ik... toen was ik bang. Whoops! Whoopsie daisy. Whoops! Shit. Wat moet het zijn? Oh, het is... Heb ik al eens getekend. Van... Niet gesponsord trouwens, niet gesponsord. Dat moet ik altijd even bij zeggen. Hotel? Zo'n krekeltjes niet zo. Oh, je zegt krekeltjes en je gewoon het klokje. Festival. Nee, niet festival, ook niet Pinkpop. Ook niet Poep, ook niet Hitler. Oh, aan de toekan. Round 3. was leuker. Wat lief? Die Engelse variant was leuker. Dan gaan we die Engelse doen.
Nee, maakt niks uit. Dus, hoe groep is het misschien wel handig. Even kijken, welke ik woord heb ik? Toucan is het in het Engels. Hoppa! Yeah! Dat was easy. Toch? Oeh. Ik heb de makkelijke voor jou gekozen. Ik hoef maar... Tada! Dat is alleen de vraag, wat zit daaronder? Ik zwijg. Dat is de achterkant van Mickey Mouse. Ja, maar hou het daar maar op. Ik wil zijn lichaampje nog tekenen. Oh, wie... Een shay. Het is een shay. Een shay. Een shay. Het is een... What the fuck is het een? Een sombrero. Ah! Het was een makkelijk woord, wat ik moeilijk was uit het beelden. Nu is een poppetje. Hup. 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 Tada! Meesterwerk. Tada! Mijn eerste gok. Oh, dit is echt een heel erg vooroordeel. Nee, doen. Nu hebben we... Ik weet, ik was bezig, maar ik moest niet zo... Weet je nog onze afspraak? Geen diks, hè? Dat is de... Tegenovergestelde. Maar hoe heet dat wat? Het is een navel. Oh. Navel. Nee, dat is geen navel. Nee, dat is geen navel. Gat. Geef even de richting waar je moet Een denken. loop. Wat zit daar? Een buik. Hier. Wat zit onder de buik? Wat zit hier, zeg maar, als orgaan? Als het orgaan is, eigenlijk. Ik ben super slecht met bio. What the fuck? Het is geen navel. Is het wel aan de voorkant of de achterkant? Daar gaat het eten naartoe. Oh, dat zit veel hoger, man. Dat zit... Echt? Ja, het is een beetje te blaasniveau, sorry. Woep. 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 Hup. Wee. Oh. What the fuck is dat? Ah ja, nee, wacht. Oh! Huh? Wat de... Oh, gewonnen. Oké. Yes! Yeah! Yeah! Jij hebt dat gewonnen. Ik zit met je mee te doen. Was je verbaasd dat het zo snel was? Ja, ik denk, oké, die heb ik helemaal verneukt opnieuw. Maar toch niet. Ik snapte hem. Gaan we voor een Engelse? Is goed, gaan we van Engels. Dus We kijk kunnen ook Duits gaan schrijven. Doen we Duits. Ja? Ja. Oké, dan gaan we. Round 1. Round 1. Oh, ik stel vast een caps lock aan. What the fuck is dit? Is het wel Duits? Goed heb. Ja, dat is Duits.
Oké, we moeten nu echt proberen niet al te grove grappen te maken, want dat vind ik heel moeilijk. Nee. Oké, wacht. Je hebt een... We zeggen een heel slecht brood. Hoe heet de buitenkant van het brood? Kostjan! Dat begint met K-R. Christian! Je zit in de buurt. Krust! Close! Laat zeggen. Hoe de fuck schrijf je dat? Dat is te kort, toch? K-R-U-S-T-E. Oh, dat is echt kut als je niet weet hoe je het schrijft. Ja, dat hebben we. Krusta! Dat is echt kut. En hoor je eruit. Christa! Die kan ik uitbeelden. Die kan je Je uitbeelden. bent wel heel slecht, hè. We zijn pas begonnen. Oké. Je mag het dus ook blijven aan hoofdletters typen, hè? Dat vind ik- Ja, ik merkte het. Tada! Hoe heet het in het Duits? Het wachtwoordveld. Wij zeggen het ook in het Nederlands, maar dan iets liever. Veld in de Duits. Oh, kut. Er zit een W in. Ik ga heel even proberen. Ja! Ik heb heel stiekem mijn wildcard ingezet. Nee, ja. Ik heb mijn vriendin heel eventjes, die was mee aan het spieken. Toen Sneaky. die week kwam mis, want post is met 2 S'en volgens een D. Oké. Ik heb geen wildcard, hè, wees lief. Nee, even kijken. Ik kies even het woord voordat voor mij wordt gekozen. Je hebt de zon. Oh. Zonne! Nee, niet zonne. Doe je even kijken. Ik probeer even opnieuw. Je hebt dus hier de zon. Ja, duidelijk hè, zon. Ja, ja. Hebben we... Heet... Die heet... Mercury. Mercury, Freddy. Hebben we Freddy! hier een planeet, maar hoe heet deze? Jongen, ik sterk kunnen we geen ene flikken vanaf. En hier heb je de aarde. En hier heb je Mars. Ah, dat is waar die vrouw die vandaan komt. Ja, ja, ja. Je hebt gecheat. Nee, ik zag EN en ik denk... Of het was dat, of was je dat klagen? Of ik heb het fucking fout. Ik denk dat ik het fucking fout ga hebben. Ik ben bang. Nou goed, laten we maar gaan. Deze manneke. Volgens mij heb ik het fout. Ik probeer maar wat, hè. Wat? En de wat. Het lijkt weer op een eend. Het is een... Les. als ik het fout heb, mijn excuses. Maar het is Ah. een manneke. But. Butt hurt. Het is geen kont. Jawel. Maar Ja, want volgens mij heb ik het dus... Want je zit met die ene laatste super erbij, maar volgens mij heb je het gewoon fout. Dus zonder R. Is dat hetzelfde? Dat is niet hetzelfde, hè?
Wat is dat dan? Nee. Nee. Zie hoe goed mijn Duits is. Asje! Ik weet niet wat het is. Oh, dat is as. Hoe de fuck moet je as doen? Gepoeder. Ik heb een hele leuke voor je. Un momento, papa, voor. Oh, je gaat het weer opzoeken. Nee. Ik weet hoe ik moet tekenen. Weet je hem? Je zit zo dichtbij. Het is geen sandstorm. Hoe de fuck schrijf je dat? De eerste is het, komt het dichtbijzijnste. Je hebt alleen de... Ja! Ik zag hem staan en ik, yes, die moet ik nemen. Wat is dat? Lang... Lange! Kots. Kots jij lang? Of? Oh. Wat is het? Je hebt nog 45 seconden, dus als je 10 nog seconden over hebt, dan heb je hem al, hoppa. Ik was er, wat is het nu? Het is eentje minder. Wat moet ik minder doen? Wat moet ik eraf halen? Oké. Let's go. Ik ben niet goed in tekenen, hè, dus dat je het weet. En Duits is zo... Het heeft geen waterhoofd, dus mag je daar maar niet druk om? Wasserkopf! Dit is natuurlijk de neus, hè? Obviously. Hoe moet ik... Wat doe je daarmee? Die? Maar dan Zit zo... een peurtje. Rondvliegen! Wat? Dit is geen stront. Maar dit is lekker. Hoe schrijf je... Wat is dat? Oh, wacht. Nee? Rijgen! Rijgen! Dicht! Het is AU. What the fuck? Fucking hell. Rauchen! Ja. Is roken, is dat niet roken? Weet ik niet. Maar komt een briljante tekening met klaar voor, kom ik klaar voor, komt die. Ja, het is roken geweest, sorry. Je hebt gelijk. Hup. Het is geen taart, overigens. Dat is een gebouw. Wat is dat? Ja, weet ik ook niet. Ik weet ook niet wat ik aan het maken ben. Is dat dat ding in Parijs? Is het hier in Rome? Ik weet het niet. Is die kathedraal in Rome dat ding? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Ik zeg het zeker kathedraal. We zijn er lang geroepen. Ja hoor. Zegt. Ik zat nog een dicht in de buurt.
hoop dat ik hem goed kan tekenen. Is de serieus Pikkel Rick? Ja. Ah, zoiets is het, hè? Ah, hoe schrijf je dat? Ah. Hoe doe je dit? Ja, een augurk. Een kleine tip, het is niet een Duits woord. Het is gewoon een Engels woord. Je bent zo close en je vlug goed, hè? Nee. Cheater. Hey, Cheater. zeg diegene die al 2 keer zijn wildcard heeft ingezet. Eén keer. Dat is toch... Pikkel! Was het toch Duits? Ja! Oh, Zoals maar ik dat die is laatste een had. pikkel. Dat is... weet ik veel. Even snel goochelen. Hey. Oh, dat is blijkbaar dus... Er komen pickles. Dat zijn dus blijkbaar Duitse benaming voor puistjes, pukkeltjes. Tada! Oh, wat is piramide? Niet googelen, hè. Nee, ik weet het niet. Ik weet het niet. Wat is dat? Ik zit in de buurt, ik weet het. Even wat anders proberen. P-I... P Griekse ei? Kan toch niet? Ja, dat is zo! You won! Wow, het scheelt ook niet veel. Oh, dat was wel een leuke ronde in Duits. Hoe slecht het ook was, het was wel grappig. Moeten we eens doen bij ons op de afdeling. Precies, daar heb ik geen stem meer over, man, aan het einde van die ronde. Holy shit. Fantastisch. Hij was echt wel grappig. Ja. He is so funny.